Inleveren na afloop en dan krijg je de herinnering. Dus precies om 11 uur gaan we van start. Van blijdschap en niet van verdriet. Hè? Dus we gaan zo meteen van start. Jullie horen de toeter direct. Zo even de klok, die moet ik even indrukken. Dus rustig van start, hè? Kijk, die het al een pleister van tevoren erop. Oké, kom maar, Chris. Oké, rustig aan, hè? Rustig aan, rustig aan. Tegen die fietsen kunnen we niet voorblijven. Het is wel een kilometer, hè? Het is een kilometer of zelfs 2. Hoe je doet, hè? Voor het hondenproject dus. En die 50 euro, dan wordt natuurlijk 100 euro. Dankzij de wilde grote. We gaan even de prijzen uitreiken. Dus alle jongens, allemaal even stappen en de start.